Het is op het tijd van puzzelpost nummer 1 en de vraag van Joert is: kerst weer niet nodig om een haakslijn worden gemaakt? Tag die dan onder deze video. De video met vrouwtje weer fantastisch en er zijn heel soort reacties op komen en ik een heel soort foto's. We gaan foto's krijgen van Afke Engelsma. Ze stuurde 3 foto's via Instagram, dus dank daarvoor Afke. Rikst Fokkema, die stuurde een foto van een Fries kinder. Nou, dat is toch fantastisch. Simon Jelle stuurde ik een foto van een superleuk Famke. Ik denk dat het zijn vriendin is. Ze heet Melissa en ze had hinderkleding aan. Maar Simon is vergeten om het hinder erbij te fotograferen. Maar wel een hele leuke foto, Simon. Dank daarvoor. En Christa had ik een foto gestuurd bij haar hinder. En dat is ik een hele leuke foto vind. Dank wel voor deze foto's, dat is echt super cool. De puzzelpost van deze week die weer vanzelfs van Link Tiger. Er zijn een heel soort goede reacties gekomen en de reacties worden steeds meer. En dat vind ik heel erg leuk. Maar we moesten natuurlijk wel een winnaar uitzoeken. En de winnaar van de puzzelpost van deze week is Jitse. Hey Jitse, gefeliciteerd. Dat was dit prachtige boekboek van Harry Potter. En die kom ik nou naar die taal brengen. Dus Jitse, ik kom eraan. Hey. Hier. Ze ziet het niet op voeten, denk ik dan. Geweldig. Het is wel echt een hele mooie verhaal trouwens. Prachtig, vlak bij de Zeedik. Schitterend. Even niet eens vast hier. En dan misschien hier wel even parkeren. Nou, ik ben in Wijns. De dames zitten hier lekker boeten. Hoe is het, dames? Ja. Hartstikke mooi. Nou, hartstikke fijn. Ik had het boek bij me van Jitse. Jitse wennen jaren. Dus dan mag het helemaal goed komen. Noem maar 44, we zijn het. Even zien. Hey Reinoud! Hey Jitse, jongen, hoe is het? Ja, goed. En maar Reinoud? Heel goed, jongen, heel goed. Mooi. En wat wist je van? Oh, wacht je op Reinoud? Kun je het ook een beetje vangen? Ja. Nou, dan geven we dat even een muziekje. Ja, is heel Komt ie, ja? goed. Let op, hè, Jitse. 1, 2. Ja, Hoppakee. Oké, jongen. Maar waar ben je hier? maar mijn mem Ja? en mijn een broer en nog een tweelingbroer. Tweeling. Oh, je bent een tweeling dus. Ja, ik ben tweeling. En liet je me op elkaar? Nee, dat ook dan niet. En dan zeg ik op die Instagram dat er wel af en toe een visje best. Ja, klopt. Wat vangst ze al? Ja, snoek, bezen, Oké. soms wat lietse vondjes voor de haas. Hier is al wel weer een squallen? Ja, ik ga nou wel naar school. We gaan alweer helemaal. Oké. Want wat is daarvoor dan? Daarvoor, ja, visje, heel goed visje. Heel veel vis. Ja. Wat is er nog straks nog? We zijn te visje van oude boord. Oké, visje vanuit de boord. Ken je dat? Ja, Hast u een eigen boord dan? ja, En zo is het leuk dat ik mooi ging. ja, heel leuk. Oké, nou, maar ik heb geen angel op zo'n man. Nee, ik heb nog niet list. Oké. Het is alleen een eindje erin. Ja, Laten we doorblijven. ja. Dan hebben we het er wel voor doen. Natuurlijk. Hoeveel dagen in de week best aan het visje? Ik denk zeker wel 3 of jou. Ja, klopt. Wat maakt het wijn zo leuk dan? Ja, de wen is dicht bij het water. Het is toch best wel een waterrad. Ja hoor. Dus je laat in boord, jongen. Ja, dat was het mooi. Bijna, Jitse. Hier komen mijn maat ligt nog wat in. Hoi! Was correct, hè? Ja, dat was correct. Wat vis van dit plakje, jongens? Ja, wel een mooi pakje. Er zit ik wel vis, denk ik. Maar Reinoud, het eens een keer proberen. Een muziekje. En dan mag je het wel even leren hoe dat dan maakt. Hou je een beetje Ja. die kant op. Mag ik hem zo beter worden? Ja, Maar dat denk je dan hier? ja, die 6 hier. Ja. En dan, als het goed is, moet je 3 afdrukken. Ja, die is echt wel goed. Oh, nou, Ja, dicht en dan draaien.
Ik ben bang dat ik hem vers word. Nee, dat vind ik niks. Hoe komt iedereen wel eens een keer? Ja, Ik ken mij ook komen. dat bedoel ik. Ik vond nou maar de eerste worp op doen. Ik heb hem ook al wel los. Ga je nog los? Ja. Daarachter, ik zie er een heel mooi plakje. Dus ik hoop dat we daar een mooie snoek kunnen vangen. Ik heb paar en vers liggen. Hoe doet Rijn op die knoop eigenlijk? Nou, sure. Heel makkelijk. Meertje, visje, visje springt in het meertje, om het paaltje, in het meertje. Nou, oké. En daar zit hij. Ja. Dan luister je naar. Nou, bedankt. Mooi niet? Ja. Dacht ik. Hoe zou hij misschien nou een vis kunnen vangen? En hoe wordt het met de dames? Ja, nog niks. Nog niks, hè? Nee, nog niks. Net zoals die net eens een keer van een herkslinger die rollen. Ja, ja. Ja, daar ben ik nog wat te jong voor. Ja, dat is ik zo. Maar ze zullen wel leuk gezellig maar die met de boordvot kennen. Ja, wel, dat zou ik kennen. Ja. En je nou zei ze keer hoorn. Ja, ik doe het wel, ja. Dus maar ja, we hadden geen vis. Nee, dat is wel jammer. Hoe maken we dat nou van? Ja, ik denk maar nog hier zo'n pizza of zo. Oké. En de vlootbootjes waren alle dag gelijk voet. Geleden de maroer die zo glad wie als een spiegel. Nemen zij wat. Elk die stil naar dat grote kasteel aan de andere kant. Het stekte heeg boppende haren uit en wat al maar grutter. Doet ze hield die dichter bij het klif kwamen, daar het opstier. Nou Reiner, het is een dikke benne, zal het maar te gaan even oprommen? Ik vind het een goed plan. Heeft u een bezem? Ja, ik zie het hier. Oké, ja. Vet. Is het nog ik? Ja, ik zie het. Hey, Jitse, bedankt. Ja, Reiner, ik bedankt voor de leuke dag. Ja, ik heb mooi met de varen weg, jongen. Ja, wie leuk. Vond ik even. En dat visje, dat, Ja. Nee, niks van, hè? Klopt. dat komt nog. Ja, dat komt nog wel. En dat is jullie nog even een visje? Ja, waarschijnlijk wel even. En als er niet in vangt, zal even een foto sturen, hè? Ja, dat zal ik dan. Oké, jongen. Nou, Bedankt. doei. Fijne dag nog. Doei. Doei. Worst toen weet dat ik bedrijf voor de doorstien en reageerde op de eerstvolgende puzzelpost en waar wit vind sto dan het boek. Mond van hè? Hoi!